Een tijdje geleden nam ik deze video op waarin ik vertelde wat zo de dingen kunnen zijn die een rem kunnen zijn op jouw afslankproces en wat je dan wel kunt doen om af te vallen. En een van de dingen die ik toen heb aangehaald is langere tijd vasten. En ik kreeg toen de vraag van een aantal mensen, oh, kun je daar eens wat dieper op ingaan? En ik was eigenlijk heel blij met die vraag, want ja zeker, en dat wil ik heel graag en dat doe ik in deze video. Want langere tijd vasten is echt een schitterende repair / vernieuw / verjong actie voor je lichaam. Het is echt, je kunt het zien als een reset van je lichaam, een reboot van je systeem. Dus als je wil weten hoe dat precies in elkaar zit, hoe je ermee aan de slag gaat en wat het je oplevert, blijf dan zeker kijken. Van harte welkom of welkom terug op mijn kanaal. Mijn naam is Tanja Hebrecht en ik inspireer heel graag dames boven de 40 in het creëren van de volgende betere versie van zichzelf. Waarin ze gezonder zijn, fitter, slanker, energieker, jonger, blijer, kortom, nog meer stralen. En als dat een wereld is die jou boeit, overweeg dan om je te abonneren op mijn kanaal. En vergeet niet op het belletje te klikken zodanig dat je verwittigd wordt elke keer als ik weer een nieuwe leuke video upload. Oké, wat is er nu zo interessant aan een langere tijd vasten? Wel, dat is dat je lichaam in een soort overlevingsmodus gaat. Je zou het kunnen zien als een vakantie voor je organen en met name je spijsverteringsorganen. Wanneer spreken we over een langere vastentijd? Wel, volgens de experts is dat tussen de 36 en de 72 uur of langer. Voor mij begint het al vanaf 24 uur. Het is iets wat je minstens 2 keer per jaar doet, of veel mensen doen het 4 keer per jaar. En eigenlijk is het advies om het 1 keer per maand te doen. En weet je, er is altijd goed, beter en best. Ik zeg heel graag, get in where you fit in. En volgens mij is het heel belangrijk om je lichaam eerst te laten wennen aan vasten. Dus ga eerst aan de slag met intermittent fasting, waarover ik ook al een aantal video's heb gemaakt. En eens je lichaam wat gewend is aan dat vasten, ga dan voor een langere vasten. En ga jezelf daar ook niet in forceren. Laat je lichaam je vertellen wanneer je terug wil eten. Natuurlijk ga je dat niet doen vanaf het minste hongertje. Want vaak zie je dat honger gewoon verdwijnt. Als je bijvoorbeeld een glas water drinkt, of mijn truc is een glas spuitwater of een kopje groene thee, dan merk je dat die honger na een tijdje is verdwenen. En dan ga je zo lang door als het met gemak gaat. Zolang je je maar mentaal en fysiek goed voelt. Dus zo zou een goede start 18 uur kunnen zijn. Als je dan kunt gaan vanaf 24 tot 36 uur, dan spreken we al van een reset. Dus dat betekent dat je lichaam doorheen de koolhydraatreserves heen is en dat het dan overgaat naar vetverbrandingsmodus, waarbij het dus die ketonen gaat aanmaken die je lichaam gaat gebruiken als brandstof. In dat geval zijn het endogene ketonen. En als je er dan in slaagt om het 60 uur vol te houden, dan kun je echt spreken van een metabole reboot. Dan gaat je lichaam echt de switch maken van suikerverbrandmachine naar vetverbrandmachine. Wie het dan 72 uur of langer kan volhouden, ja, dat zijn echte diehards. Oké, laten we dan eens gaan kijken, wat zijn nu die belangrijke gezondheidsvoordelen? Er zijn er heel wat en ik heb er voor jou 8 uitgepikt. En het zijn dingen die mensen die vaak eten, 3 maaltijden per dag en dan tussenin ook nog 's nachts, nooit zullen ervaren. Dus zoals ik in de intro al zei, het is echt een prachtige repair / vernieuw / verjong actie voor je lichaam. En dat mag je letterlijk nemen. Zo zal je om te beginnen nieuwe breincellen krijgen. Bepaalde delen van je brein zullen werkelijk vernieuwen. Onder andere dat deel dat instaat voor je geheugen. En wie kan niet een aantal nieuwe breincellen gebruiken? Ten tweede, je krijgt ook meer mitochondria. En mitochondria, herinner je, dat zijn de energiefabriekjes in je cellen. Daarom spreken zoveel mensen erover dat ze ervaren dat hun energie echt door het dak gaat als ze vasten. En misschien denk je nu van, maar hoe kan dat nu in godsnaam? Want als ik niet eet, dan voel ik me flauw. Wel, als je vast, dan ga je inderdaad geen voedsel in je mond stoppen. Maar je lichaam gaat zichzelf wel voeden met alle opgeslagen reserves, vetreserves die je hebt. Een derde voordeel is autofagie. En daar heb ik het in andere video's ook al eens over gehad. Dat is wanneer je lichaam oude en beschadigde proteïnen gaat recycleren. Maar ook mitochondria en ook microben. Dus je lichaam recycleert letterlijk oude rommel in brand new materiaal. Dit is echt anti-aging next level. Een vierde voordeel is dat je meer stamcellen gaat aanmaken. En stamcellen, eenvoudig gezegd, dat zijn cellen, dat zijn eigenlijk reservecellen. Die hebben nog geen specifieke functie, tot wanneer ze door een bepaald systeem worden opgeroepen en dan krijgen ze hun functie. Maar met de leeftijd, door suiker, door stress,
krijgen we alsmaar minder stamcellen. Dus dat we erdoor te vaste terug nieuwe bij krijgen is fantastisch. Een vijfde heel belangrijk voordeel is dat het je immuunsysteem ontzettend gaat boosten. En dat is voor ons allemaal heel interessant en zeker ook voor mensen die zo vastzitten in processen van ontstekingen. En voor mensen met een auto-immuunaandoening. Een zesde belangrijk voordeel is dat het de groei van tumoren vermindert. Want als je langere tijd gaat vasten, gaat je lichaam niet meer draaien op suiker, maar op ketonen. En kankercellen kunnen niet overleven met ketonen. Kankercellen leven op suiker. Een zevende voordeel is dat je veel meer antioxidanten gaat aanmaken. Het gaat ook je cellen veel resistenter maken tegen stress. En last but not least, je hebt het vast al begrepen, je zal gewicht verliezen. En er zijn verschillende manieren waarop je langer kunt vasten. Wat ik daarnet al zei, je kunt kiezen hoe lang je vast, maar je kunt ook kiezen hoe je vast. En dat is het leuke daaraan, je kunt echt kiezen voor de manier die het beste bij jou past. En je kunt daarin groeien. De meest extreme vorm die je kunt doen is om te vasten en alleen water te drinken. Dat is niet evident. Ik heb het nog nooit gedaan. En misschien wil ik dat wel eens overwegen als ik dat ergens in een kuuroord of zo kan doen met de supervisie van een dokter. Je kunt ook langere tijd vasten met ondersteuning. Zo zijn er mensen die naast hun water ook koffie en of thee drinken. Waarbij groene thee en met name matcha een zeer goed idee is. Als ik vast, dan drink ik ketonen. Dus dat zijn dan de exogene ketonen die je neemt en dat maakt mij het een heel stuk makkelijker. Ik heb dan minder honger, ik heb meer energie en ik voel mij algemeen beter. En iets wat ik ook doe en wat je ook kunt doen, wat ook een absolute aanrader is, dat is om bottenbouillon te drinken als je vast. Bottenbouillon geeft je zo net genoeg voeding om je mood en je mindset te onderhouden. En het geeft je ook genoeg energie om te kunnen functioneren in je dag. En dat terwijl je toch je koolhydraatreserves aan het uitputten bent. Er zijn zelfs mensen die tijdens hun langere vaste bulletproof koffie drinken. Dus dat is koffie met gezonde vetten erin. Zoals MCT oil of kokosolie of boter. Ondersteuning die je altijd nodig hebt, is uiteraard in de eerste plaats water. Wat ook absoluut aan te raden is, is om een vitamine, multivitamine, mineralen supplement te nemen. En wat een absolute must is, dat is dat je ook elektrolyten bijneemt. Dus aan de ene kant ga je bijvoorbeeld Himalaya zout nemen, dus gezond zout is belangrijk. Maar aan de andere kant wil je ook kiezen voor een goed elektrolyten supplement. Want anders ga je echt belabberd voelen. Dus dat zijn zo de verschillende manieren waarop je langere vasten kan doen. Hoe kom je er dan uit? Een fout die veel mensen maken is dat ze dan een gigantisch bord naar binnen gaan werken. Dat is niet het plan. Dat is geen goed idee. Wat je ook niet wil is koolhydraten eten als je uit een langere vaste komt. Het is belangrijk om te starten met een kleine maaltijd. Zo kun je bijvoorbeeld een paar eitjes eten. Dus eiwitten gecombineerd met goede vetten. Dat is een goed idee. Dus een vlees, vis, eitjes. Of een goede proteïneshake. En dat gecombineerd met wat groenten. En dan pas nadien ga je wat meer eten. Maar het is belangrijk dat je dat dus stelselmatig opbouwt. Wat zijn de dingen die je zal ervaren als je langere tijd vast? Kort samengevat, je zult je geweldig voelen. Je zal energie hebben en je zal gewicht verliezen. Wat het ook zal doen, is het zal jouw relatie met voeding veranderen. Je zal gemakkelijker betere keuzes maken. Je zal niet meer zo eten uit gewoonte. Of je zal ook veel minder eten vanuit emoties. Vanuit hoe je je voelt. En je zal leren om te eten als je echt honger hebt, niet als je goesting hebt. Natuurlijk, dat zijn dingen die je misschien niet meteen van de eerste keer zo uitgesproken zal ervaren. Mogelijk moet je dat een paar keer doen. Daarom is het goed om daarin te groeien en de gewoonte te nemen om zo één keer per maand een langere vaste periode in te lassen. Nu, als je daar graag meer wil over leren, een man waar ik ontzettend veel van geleerd heb en echt dé wereldexpert op vlak van vasten, dat is Dr. Jason Fung. Ik zal zijn naam zetten in de beschrijving van deze video en het is zeker de moeite waard om eens een paar dingen van hem op te zoeken. Hij heeft ook heel veel video's op YouTube staan en hij vertelt echt heel bevattelijk en met heel veel kennis en met heel veel wetenschap vertelt hij over vasten, zowel intermittent fasting als langere vasten. Zeker een aanrader. Zo, dat was een beetje meer in de diepte over langere termijn vasten. Ik hoop dat het waardevol voor jou was. Ik hoop dat je er iets aan hebt gehad. Als dat zo is, laat het mij zeker weten in de reacties onder deze video. Ik lees jou altijd zeer graag en ik probeer elke reactie te beantwoorden. Deel deze video gerust met wie hier iets aan kan hebben. Volg mij op Instagram als je mij graag wat meer ziet verschijnen. Overweeg om je te abonneren op mijn kanaal. En vergeet de video niet een duimpje te geven.
Verder wens ik jou te bedanken om te kijken. Super tof dat je hier bij mij was. Ik zie jou heel graag in de volgende video. En tot dan, zorg goed voor jezelf. Dan kun je ook beter zorgen voor anderen.